Het is haast 11 jaar, tijd voor het waberjocht op de radio. De meest verneemde waarman van Nederland zit er klaar voor. Maar krijgt op het moment dat hij beginnen zal met zijn waarpraatje, komt de burgemeester binnen. Nou, het zal duurt en de komende dagen nog. Maar de eerste burger van Haas maakt toch echt even wachtje, want het waberjocht gaat voor. Als Piet klaar is, binnen er mooie woorden van de jubilaris. En wij hopen dat je heel lang in Harlingen nog blijft. Want je hebt in je uitzendingen altijd oog voor Harlingen. Altijd zijn er mooie beelden uit Harlingen. En je bent ook een echte Harlinger. En daar zijn wij enorm trots op. Wij zijn 10 geweest bij jou en wij hopen dat je toch nog heel lang bij de omroep bloost. Op 1 december 1984 die Piet Paulusma zijn allereerste waberjocht van Omroep Friesland Radio. Ben ik zenuwachtig. Dat klinkt in december. Dat is toch wel een moment. Ja. Wat voor waar wir toen? Ja, dat heb ik dan net naar Sean. Nee, dat ben ik kwijt. Ik wilde zo meteen een kind die op zich. Dat is daarna zo'n Jochen Graden, jongens. Jochen Graden? Ja, die krijgt er vergelijk in mijn oog. Oké, dus er is niks verloren eigenlijk, de oude 34 hier. Dit is net volle verloren. En dan had de koptelefoon weer op voor alweer een waberjocht op de radio. Dit docht Piet Paulusma dus joet op een kop al 34 jaar. Dat binnen in totaal rond 60.000 waberjochten. Als jonkje hield Piet Paulusma al een fascinatie voor het waar. En na een studie bij de TLA kwam dat alweer in een streamversnelling. En wat hij vooruit verneemt in heel Nederland. We gaan met Henk Roes, Sjoerd Ibema en zijn vriendinnen en ex-vrouw Joke Hofstee rond naar de beginjaren van Piets waarcarrière. Het wel zo'n les west, het waar? Voor u als gezin wel ja. Ja, want het waar ging altijd voor. Hoe je het wend of keren. Ja. Dus ik ben een keer alleen nog op vakantie geweest. Dan kwamen er een weekendjes even. Maar de ben. Ja. Ja. Piet hier altijd al een hele hoop aandacht voor het waar. Hij was uiteindelijk bang voor onwaar. En op het moment dat er een TLA-cursus jong was op televisie, toen had hij die begeleidende boeken gekocht. En toen had er in de beginjaren de Franse de kranten benaderd dat er daar wekelijks een waarbrug in schreeuwen mocht. En dat is takend. Ja, Piet is een jongen van het veld. Piet is een jongen van de praktijk. En hij kent de situatie hier. Nou, en dat weer voor u heel belangrijk. Mij denken in de plaatselijke situatie, mij denken van hoe het hier heen leidt. Dat weer het wichtigste. Ik heb mij Piet nooit strijd gaan. Ik heb mij de oren waarmeesken zoals Harry Otten en John Bernhard heb ik wel strijd gaan. Maar dat weer de strijd dat zij us bepaalde dingen verwitten. Wij willen adviezen hebben en verder willen wij us beleid bepalen. En het grote voordeel van Piet weer, van Piet joeg het aan. En hij zei, voor de rest is het Jim verantwoordelijkheid. Jim moet de keuze maken, maar dit binnen de waarsvoorspellingen. En dan moet Jim doen wat Jim wil. Hier weer de studio van Omroep Friesland, waar ik Joert en Boppe Dat van waar kwamen en Boppenslag. En ja, Pieter moest de waarbericht op televisie. En dacht van ja, hier de camera staan we dat in de studio. Toch wel op naar de komende nacht. De temperaturen liggen tussen de 0 en min 4 graden, maar de leegste temperaturen in het zuidoosten van de provincie. En het zal opklaren. Het wordt kouder. Met de jaren begonnen, Piet en ik, en we zeiden met een buttentag. De omgeving was door het waar, heeft dan ik. Piet had het waar naar buiten gebracht en ik heb er een beetje bij geholpen. Ik denk dat we dan de kwakkeltoer opgaan. Allemaal wat het waar inbracht. Wat het waar mij bracht het? Een hoop mensen moeten vliegen en daar houd ik wel van.